Dit is Unity. Gesprek met de burgemeester. Robert Beurse. In het gesprek met de burgemeester spreken we met een van de burgemeesters uit de Leidse regio. We kijken terug en we blikken vooruit. En vandaag doe ik dat met de burgemeester van Wassenaar, Leendert de Lange. Welkom, burgemeester. Dank. Als eerste gaan we het hebben over een stuk braakliggend terrein in de gemeente. Bijna 9 hectare. Er staat geen gebouw op, maar het is wel gekraakt. Het was gekraakt. De kraak is gelukkig voorbij, maar dat is wel in de afgelopen weken het geval geweest. Een kavel op de Jagerslaan. En daar zijn krakers zomaar opgegaan. En die hebben gezegd van, nou, ik zet mijn kerven erop, ik zet mijn tenten erop. En vanaf heden is het van mij. Ja, en dat is natuurlijk iets wat niet kan. Hè. Je kunt niet zomaar een stuk grond van iemand nemen, moet je voorstellen. Hè. Je komt thuis en iemand heeft opeens een kerf in je achtertuin gezet. Nou ja, dan snap ik ook heel goed dat je razend zou zijn. En dat was de eigenaar ook. Dus we hebben direct contact gehad met elkaar. Maar dan zie je dat er uiteindelijk een hele juridische procedure nodig is om uiteindelijk voor elkaar te krijgen dat de kraker er nu vanaf is. Het zijn er steeds minder geworden, maar de laatste kraker is ook vertrokken. En inmiddels is de kavel weer van de eigenaar. Maar wat er achtergebleven is, is wel heel veel rotzooi. En dat snap ik eigenlijk niet zo goed. Nou ja, de beelden hierachter. 2 kervens, totaal uitgewoond. Die moet de eigenaar dan ook nog netjes opslaan. Maar ja, goed, ik neem toch niet aan dat iemand ze nog komt ophalen. En dat laat je dan achter als dankjewel. Dit is natuurlijk gewoon allemaal niet zoals we het willen hebben. Dus kraken, helaas hadden we er weer mee te maken. Maar dit moet je natuurlijk vooral niet doen. Nee, ze hebben er dus ongeveer een maand gewoond. U heeft net uitgelegd, dat heeft vooral met de juridische procedure te maken. Ja. Waarom hadden ze een stuk grond gekraakt? Heeft u zich daarover gesproken? Waarom niet een leegstaand huis? Dit stuk grond, en ze hebben het vrij bewust volgens mij uitgezocht. En dan houden ze zich 2 dagen stil. En dan zeggen ze opeens, hallo, we zijn hier. En dan ga je al woonrecht krijgen. Ze vonden dat dit stuk grond lang leeg stond. Ze zeggen, we hebben geen huis. En we hebben ook recht op een stukje grond. En vandaar dat we dus dit stukje grond maar inpikken. Maar ja, zo werkt het natuurlijk niet. Het is gewoon bezit van iemand anders. Die is nu bezig om het te ontwikkelen. Ja, en je mag toch echt over je eigen grond gaan. Dus ja, gelukkig is daarom kraken in Nederland verboden. Maar het kost echt nog veel juridische inzet om dat dan ook uiteindelijk weer voor elkaar te krijgen. Wat doet u nou als gemeente om te voorkomen dat het morgen weer gekraakt wordt? Of een stukje grond verderop? Er is natuurlijk heel veel grond in Wassenaar. Nou, door bezitters van stukjes grond, maar ook van leegstaande woningen, wel alert te maken op het feit van, let wel heel goed op het terrein wat leeg staat. Want het kan dus zijn dat mensen het gaan kraken. En als je zelf geen toezicht hebt, als je bijvoorbeeld niet een camera erop zet, hè, na het kraken staat er nu op dit stuk grond wel een camera. Dat is belangrijk, dat je dus op die manier de boel in de gaten houdt. Dat geldt ook voor een lege woning die je wat langere tijd onbeheerd achterlaat. Zorg dat er toezicht is, zodat je weet, als iemand toch zegt, hé, ik ga het kraken, dat het je snel opvalt. Want als je er snel bij bent, dan kun je veel sneller ingrijpen. Maar ja, na een paar dagen wordt het juridisch alweer een stuk ingewikkelder. We zullen als gemeente altijd optreden, maar je kunt er ook voor een deel gewoon zelf het voorkomen door te zorgen voor goed toezicht. Nou, over toezicht en alertheid gaan we het zo hebben. Tot slot nog over de krakers die er nog waren. Moeten ze nou nog een boete betalen of draaien ze op voor de schade die ze aangebracht hebben? Of kunnen ze eigenlijk gewoon vrij vertrekken? Hoe werkt dat? Nee, ze kunnen vrij vertrekken. Er is verder geen boete opgelegd. Maar de eigenaar zit wel met de ellende. Ja, en zo behoor je natuurlijk gewoon niet om te gaan met andermans goed. Dus ja, ik blijf dat toch echt allemaal vreemd vinden hoe we dat hebben geregeld. En wat mij betreft zou het toch echt in Nederland wat makkelijker mogen zijn. Je blijft gewoon van iemand anders grond af. Kraken is verboden, maar het kost helaas nog steeds heel veel tijd en energie om het voor elkaar te krijgen. Maar gelukkig, ze zijn weg. En wat mij betreft blijft Wassenaar lange tijd krakersvrij. Oproep aan het nieuwe kabinet om hier iets in te veranderen? Wat mij betreft wel. Nou, we zeiden het net al, alertheid, opletten. Het is weer tijd voor het zomeroffensief van de gemeente Wassenaar. Wat is dat precies? Nou, in de zomertijd zie je dat mensen lekker op vakantie gaan. En gelukkig maar, daar kijken we misschien allemaal naar uit.
Maar wat dan wel belangrijk is, dat je ook je huisbeheer achterlaat. En dat je even contact hebt met je buren. Dat je de post niet laat opstapelen. Dat het heel erg zichtbaar is van hallo, dit huis staat leeg. En dat je het de inbrekers wel heel makkelijk maakt om daar naartoe te gaan. Helaas was Wassenaar heeft te kampen met inbraken. En vandaar dat we elk jaar zo tegen de zomer de Wassenaarders meenemen en vertellen. Let nou erop dat je je huis niet onbeheerd achterlaat in die zomertijd. Als je op vakantie gaat en je checkt ook of je reisdocumenten nog kloppen. Check nou ook dat je, de sloten goed zijn. Dat de ramen en deuren dicht zijn. Maar ook dat er toezicht is, dat iemand oplet. Mocht er toch een vreemd iemand zijn. Dat er dan ook direct naar de politie gebeld kan worden. 112 in dat soort gevallen. En daar proberen we Wassenaarders bewust te maken dat bij je vakantievoorbereiding ook benahoort dat je nadenkt over laat je huis niet zomaar onbeheerd achter. Ja, en dat doen jullie onder andere met deze campagne. Dag je weg, deur op slot. Ja. De volgende slide laat zien dat er ook nog, als je op vakantie gaat, dat het belangrijk is om de buren te informeren. Ja. Is dit het enige? Hangt u die posters overal in het dorp op? Of hoe ziet de campagne er precies uit? We doen veel meer. We hebben ook een centrale themadag. Dan gaan de politie en ook de gemeentelijke handhavers actief Wassenaar in om mensen te informeren. We hebben ook de zogenaamde witte voetenactie. En dan zie je, en ik ben daar ook wel geregeld zelf aan meegegaan, hoe ongelooflijk makkelijk je eigenlijk gewoon een wit voetje zomaar bij iemand in de keuken kan leggen zonder dat iemand het doorheeft. Dan staat gewoon alles open, je loopt zo naar binnen. Ja, en dat is om mensen bewust te maken van, het was nu goed volk, maar als het slecht volk is, staan ze ook zomaar bij je binnen. En dat moet je dus zien te voorkomen. Dus we hebben themadagen, we proberen het in de publiciteit, ook heel erg via de social media, zoveel mogelijk mensen te laten nadenken over, laat je huis niet onbeheerd deze zomer achter. En dat hoort bij je vakantievoorbereidingen. En dan kom je hopelijk ook weer veilig na vakantie terug. En vind je alles weer zoals je het ook hebt achtergelaten. Wat zijn de reacties van de mensen? U heeft dit al vaker gedaan? Nou, vaak positief. Dat men toch ook wel zegt van jeetje, daar had ik nog niet aan gedacht. Net dat losse laddertje wat in de tuin ligt. Terwijl het heel makkelijk is om net even op dat schuurtje te klimmen. Allemaal van die hele simpele dingen. En mensen vinden het fijn dat ze daarin geholpen worden, even op gewezen worden. Het helpt, want niemand wil dat er ingebroken wordt. Dat is rot als dat overkomt. En het is mooi als we met elkaar dat proberen te zoveel mogelijk proberen te voorkomen. En het boevengilde kan maar beter ergens anders op vakantie, zou ik zeggen. U gaat zelf denk ik ook op vakantie? Gelukkig wel, ja zeker. Dus we zullen goed opletten. En ook bijvoorbeeld met die kleine sleuteltjes, die raampjes dicht doen, heb je van die slotjes op zitten. Dat zijn allemaal dingen om ervoor te zorgen dat je het de boeven niet te makkelijk maakt om binnen te komen. Goeie tips allemaal. Iets heel anders. Een bijzondere Wassenaarder. Hij is al lang niet meer onder ons, in de Tweede Wereldoorlog om het leven gekomen. Geesbert van Barneveld, die heeft postuum een bijzondere onderscheiding gekregen. Voordat we het over de onderscheiding hebben, kunt u iets over hem vertellen? Ja, Geesbert van Barneveld was gemeenteontvanger. En dat betekende dat hij de belastingen inde, maar ook de rekeningen betaalde van de gemeente. En hij werkte vanaf 1937 voor de gemeente. Dus ook in de Tweede Wereldoorlog. En Geesbert van Barneveld, in 1942 kwam er een NSB-burgemeester in Wassenaar. En terwijl hij als gemeenteontvanger bezig was, pleegde hij verzet. En dat liep op een gegeven moment ook in de gaten. De burgemeester heeft hem daar ook op aangesproken dat hij daarmee moest stoppen. Maar hij zei, het belang voor de vrijheid in dit land vind ik nog vele malen belangrijker dan de risico's die mijn familie daarmee loopt. Dus hij ging door met zijn verzet, maar dat heeft hij helaas met zijn leven moeten bekopen. Hij is op een gegeven moment, toen hij een onderduiker op weg aan het brengen was, is hij uit de trein gepikt. De dame in kwestie, die is omgekomen, uiteindelijk vermoord in Auschwitz. En Geesbert van Barneveld is in kamp Vught terechtgekomen, is oneervol ontslagen. Dat betekent ook dat de inkomsten voor de familie stopten. En uiteindelijk is hij in Neuengamme in een werkkamp aan de ontbering overleden. Dus dit is een verzetsheld en een heel mooi symbool voor iemand die in een gemeentelijke organisatie, in een tijd waarbij je werkt binnen een fout regime, toch durft op te komen en verzet durft te plegen.
En dat is de reden waarom we in Wassenaar Gijsbert van Barneveld eren. Er hangt een plaquette op zijn werkplek. Dat is ons gemeentearchief in Raadhuis de Paal. We hebben in 2022 een park naar hem vernoemd. Het Gijsbert van Barneveld Park, schuin tegenover het gemeentekantoor van de gemeente. En vandaag is er een hele bijzondere Israëlische onderscheiding bijgekomen. En welke is dat? Dat is de Yad Vashem. En de Yad Vashem is de hoogste onderscheiding die wordt uitgereikt aan mensen die dus... Ja, het is de rechtvaardiging der volkeren. Dat leidt er ook uiteindelijk toe dat jouw naam in het Yad Vashem monument in Jeruzalem komt te staan. En dat is dus een onderscheiding voor mensen die het Joodse volk hebben proberen bij te staan, te redden in de Tweede Wereldoorlog. Dat gaat dus vaak naar verzetstrijders. En het was heel mooi in een ceremonie waar de dochter, inmiddels een mevrouw op behoorlijke leeftijd, Loes van Barneveld, uit handen van de Israëlische ambassadeur, de Yad Vashem heeft gekregen. En dat is wat ik zeg, een mooie afsluiting op een drietal momenten waarbij wij deze verzetsheld eren. Die laat zien dat je ten alle tijden zelf moet blijven denken. En dat het nodig is dat we moedige mensen hebben in moeilijke situaties die opstaan en die zeggen: ik pleeg verzet voor de vrijheid. Is dat bijzonder dat iemand 80 jaar na zijn dood alsnog zo'n onderscheiding krijgt? Ja, dat is heel bijzonder, want de hele procedure ook voor de Yad Vashem, dat heeft een enorme periode en tijd in zich. Peter Kneijnenburg, een zeer betrokken Wassenaarder, heeft ook die hele historie opgezocht. Heeft al die bewijzen, die documenten ook naar Israël moeten sturen. Dan gaat de commissie daar naar kijken. En dat heeft uiteindelijk geleid tot deze uitreiking. Nou, dat was voor hem ook een heel mooi moment. Hij heeft ook bij de ceremonie gesproken. En dat is niet, ze gaan niet over één nacht ijs. Dit is echt een hele bijzondere eer. En mooi dat de familie en zeker de dochter, die gelukkig dus nog in leven heeft, is, dit heeft kunnen meemaken. Het is nu belangrijk dat we dit verhaal nu natuurlijk ook blijven vertellen. Er waren ook weer kleinkinderen bij. Dat we ook niet vergeten het moedige werk van Gijsbert van Barneveld. En ik vind het heel mooi, hè? Een Joods gezegde zegt ook: zolang wij iemands naam uitspreken, is hij nog steeds bij ons. Dus dat is ook het mooie, dat we vandaag ook weer Gijsbert van Barneveld kunnen eren. Nou, dan wil ik zijn naam ook nog een keer zeggen. Gijsbert van Barneveld, verzetsheld uit Wassenaar. Ik dank u voor dit gesprek. Graag gedaan. Is Unity.